Hier aan het stadhuis allemaal tekeningen. Leuk. Ik wil net zeggen, het toeristisch punt van Terneuzen, de neuzen, maar ze staan er niet. Zo, de neuzen van Terneuzen zijn vermoedelijk aan de rechterkant. Ja, en dat is ook zo. Hier staan ze.
hier staat het. De Neuzen van Terneuzen, dus het toeristisch punt even naar hier. Zo, dat is hier. Nog even leuk om te tonen. Ja, hier moet ik wel even afstappen met de fiets. Dit punt is iets lastig als je dus met de fiets komt en je wilt even naar de dijk. Zo, ik ben op de dijk. Zo, dus hier momenteel de Neuzen van Terneuzen is ook wel een redelijk stuk. Ik zeg dat verhuizen, dat is zoals lekker in Hulst. Die in Hulst verplaatst zich ook regelmatig. Dus en hier kan je terug normaal fietsen. Ja, er is nu wel redelijk meer wind. Ik zie hier nog gezicht op de jachthaven. Ook prachtige foto's te zien op Google Maps van de jachthaven die ik recent gemaakt heb, luchtfoto's bij bijzonder mooi weer. En dan ook de dronevlucht van Othene en Zeedijk tot praktisch hier het centrum, ook wel interessant.
Zo, het is momenteel 17 uur, wat ik zeg, die klok daar loopt niet juist. Ik ga nu naar mijn bestemming, Kennedylaan winkelcentrum. Ja, de brandstof hier echt duur. Benzine 2,059. In België was het iets meer dan 1,70. Dat is wel een groot verschil.
Zo, dat is Terneuzen om 5:30. Dat is daar de voetgangerszone, maar bon, nog even interessant. Ja, er is wel veel beweging op dat uur.
Zo ik nader hier feitelijk terug, ja, de N290 voor Hulst, dus ook een afslag naar Vogelwaarde. Je ziet, het is best nog een serieus stuk van het centrum tot dit punt. Zo, hier de locatie van ziekenhuis Zorgzaam. Dus ja, momenteel is het 6:15. Ik kan dus niet zeggen dat er overdreven veel volk is, maar bon, het zijn mensen vooral die terugkeren met de auto. En toch wel in het centrum zie je bij de horecazaken wel enige volk aanwezig, maar ook wel niet, in het algemeen hier ook wel niet overdreven.